Vier paarden, die gaan hier strijden om de beste prijzen. Met nog altijd Donate Groene van de leiding. Aan de buitenzijde echter komt daar de aanval van Monaco Royal Event. En die komt wel wat dichterbij. Donate Groenhof krijgt de aanval van Monaco Royal Event. Oh, vier op lijn. Donate Groenhof, Monaco Royal Event. Aan de buitenzijde Dreamline Promise en daartussendoor Cashflow. Ik zal u eerlijk verklappen, durf het niet te zeggen. Het kan niet op deze Hensbroekdag hier vandaag op de baan van Alkmaar. Kort onderhoud met John de Leeuw. John, het zat nou niet bepaald mee. Nee, ik heb natuurlijk start nummer 5. En ik denk, nou ja, als het allemaal mee zit, dan heb ik mooi een ruggetje. Maar ja, John Dekker kwam er heel listig tussendoor. Ja, toen moest ik terug. Ja, en dan kom je er eigenlijk een beetje verloren in te liggen. En ja, diegene die in dat dode spoor zat, die zat al een beetje bij de 1000 meter paal een beetje te melken. Nou, ik ga heel trapsgewijs naar voren. Nou ja, dat kwam allemaal zo uit, maar ik had niet meer verwacht dat ik Donate voorbij zou kunnen lopen. Normaal gesproken niet, dus dat geeft wel aan dat hij erg goed is. Ik heb een klein onderhoud gehad met de eigenaar vanmiddag en die zegt, Bas heeft nog altijd aspiraties voor de Zweedse derby met dit paard. Ja, die planning zit er nog altijd in. Ja, dat klopt. Zie je het gebeuren? Nou ja, waarom niet? Het is absoluut geen slecht paard, dus waarom zou het niet kunnen? We gaan het zien en beleven, John. Eerst zo meteen nog de tweede heat, daar staat hij er veel mooier in. En dat repeteren zal geen probleem zijn. De paarden van Bas zijn altijd goed voorbereid. Geef ze een groot applaus. De winnaars van de Apollo Club van 68 prijs. John de Leeuw met Monaco Royal Event. Paarden komen op circa 100 meter van het startpunt. Favoriet Donate Groenhof, paard nummer 2. 50 meter. En de start valt en wat een snelle start in het midden van de baan voor Zandvangens Titaan. Maar aan de binnenzijde, ja, kom je niet zomaar aan Donate Groenhof voorbij. En zo gaan de paarden dan de eerste bocht opzoeken. Donate Groenhof neemt het veld op sleeptouw en haar grootste concurrent op papier blijft hangen in het derde spoor. En dat is paard nummer 5, Monaco Royal Events. Moeilijk dus even voor John de Leeuw wat te doen. Teruggaan is eigenlijk ook geen optie. En dat is wel iets wat John nu trouwens gaat ondernemen. Maar ja, dan ligt hij toch wel heel ver weg van zijn meest gevaarlijke concurrent op papier. Donate Groenhof dus aan de leiding. Met aan de buitenzijde Zandvangens Titaan. Achter Zandvangens Titaan is dan aan de binnenzijde Wim van der Mespel met Every's Wish. Achter Every's Wish ligt erachter een mooie geplaatst in het tweede spoor. Zo te zien John Dekker met zijn Columbine Lab. En achter Columbine Lab vinden we Aad Pols terug met zijn Dreamline Promise. En Cashflow ligt er mooi bij met Rosalie Jans op de zesde plaats. Achter Cashflow volgt dan op een lengte paard nummer 5 Monaco Royal Event. En aansluiting is er op de laatste plaats voor de 6 Dryad Boko. Paarden ronden de bocht gaan op weg naar de overzijde van de baan met een ongewijzigde volgorde. Waarbij Ruud Pols nog altijd het tempo dicteert en heer in meester is van de situatie met Donate Groenhof. Donate Groenhof, halve lengte voorsprong aan de buitenzijde Zandvangens Titaan, aan de binnenzijde Every's Wish. Daarachter is er dan Columbine Lab en dit is het moment voor John de Leeuw om dan toch maar wat te ondernemen. Hij brengt zijn nummer 5 Monaco Royal Event nu in stelling. Hij komt in het derde spoor naar voren tot schuin naast die paarden aan kop. Aan de binnenzijde de 2 Donate Groenhof en aan de buitenzijde daarnaast Zandvangens Titaan. En wijd aan de buitenzijde meldt zich in het derde spoor Monaco Royal Event. En Monaco Royal Event gaat gevolgd worden door Cashflow. En deze twee paarden die komen dan langzaam maar zeker naar voren. Maar Ruud Pols, hij wordt daar aan kop nog niet warm of koud van. We gaan de laatste ronde in en het is nog altijd aan kop van het veld, die nummer 2. En Donate Groenhof heeft een halve lengte voorsprong op aan de buitenzijde Monaco Royal Event. Aan de binnenzijde loopt geen meter te veel Every's Wish. En daarachter heeft tot nu toe ook een mooie koers gehad Cashflow. Geldt ook voor Aad Pols met zijn Dreamline Promise. Die heeft nog niets te veel gedaan. En achter Dreamline Promise volgt dan Columbine Lab. De overige paarden die krijgen het wat moeilijker. Geldt ook voor Dryad Boko. Maar die begint nu wel lekker op stoom te komen met Jimmy Snyder. En kan misschien nog wel een prijsje mee gaan pikken. We gaan af op de laatste bocht. En kijk eens even wat daar gebeurt. Daar komt aan de buitenzijde Monaco Royal Event. Toch echt serieus in de aanval op de koploper. Maar dat is nog altijd Donate Groenhof. Cashflow daarachter. En achter deze paarden heeft Aad Pols zijn meesterritje gereden met Dreamline Promise. Vier paarden die gaan hier strijden om de beste prijzen. Met nog altijd Donate Groenhof van de leiding. Aan de buitenzijde echter komt daar de aanval van Monaco Royal Event. En die komt wel wat dichterbij. Donate Groenhof krijgt de aanval van Monaco Royal Event. Oh, vier op lijn. Donate Groenhof, Monaco Royal Event. Aan de buitenzijde Dreamline Promise en daartussendoor Cashflow. Ik zal u eerlijk verklappen, durf het niet te zeggen.